die al gearriveerd of zit? Ik denk het niet, dus we gaan nu... Dus we gaan even beginnen nu met de onthuldiging van de medaille. We hebben ieder jaar een medaille en die wordt toegewijd aan één persoon. Er zijn heel veel gegaan hier, maar helaas, de medaille is al gemaakt. Dus, ik ben ook al gemaakt. En ik wil even Ben of jullie horen, want we moeten onthulling gaan doen. Wat kunnen we niet? Nou, Ben, volgens mij was toen vorig jaar, nee, Jan de Veur op de medaille. Het was echt een hele goede medaille, want die vult niet van de linie af zoals die van de Olympische Spelen. En we gaan even dichterbij. Dat is toch geen deugen? Dit was dus de medaille van vorig jaar. Zeggen jullie maar, het zeggen er vorig jaar op, dat klopt hè. Oké. Oh nee, ik mag het zelf doen. Ik mag het zelf doen. Ik mag nu een beetje draaien. Ja, voor de media moet hij alles goed zijn. Sorry, dat krijg ik wat extra tijd, maar ja. Op de stippen. Dit is de medaille van vorig jaar, de afbeelding van Pas Begoos. Volgens mij was Pas Begoos ook al hier. En in de persoon van Paul Hollanders, deze zing dan, wordt toegewijd aan de hele zaterdag niet Pas Begoos, maar Paul Hollanders staat erop als afbeelding. Zijn vrouw vond het heel erg leuk, de kost de landstaak met zijn man op de medaille rondlopen. Heb je begrepen? Maar nu ga ik langzaam de oude medaille ervan halen. Ik kan je wel zeggen, degene die op de, ik moet even de spanning opbouwen. Degene die erop zit, is er een vrouw of is er een man? Het is een man. Tuurlijk. Het is niet zomaar een man, het is een innemende man. Oh, welkom jury. Jury is al gearriveerd. Innemende man is het. En ja, ik heb zelf een incident met hem gehad dat ik een zittersmedaille omgehangen. En dan wordt het alleen maar dit. Dus dat pit zit erin. En hij is ook al vanaf het begin van Oeterweg is er lid. Nou. Zonder geroffel. Ja, dames en heren, Ger Gielis staat op de medaille. Nu is het zo dat Ger enige, ja, wie moet dat goed zeggen, gezondheidsprobleempjes heeft en dat er vrijdag normaal bij wordt. En vandaag is er niet bij, helaas. Maar Ger kreeg een filmpje van ons met de medaille erop. En, dus vandaag kreeg iedereen de Ger Gielis medaille.